Ja, eigenlijk om weer een legale plek te krijgen waar we met de auto's kunnen staan. Eigenlijk is een automeeting. Straatraces, spinnen met auto's, zware geluidsoverlast, veel afval achterlaten en het niet houden aan de regels zoals wij die in Brunsum kennen en herkennen. Nee, in Noord-Limburg inderdaad minder goed. Dan denk ik aan Roermond en Weert. Daar kwamen met nog geen 5 minuten al rond de 6 en de 8 auto's van politieagenten en handhaving. Ja. Die waren daar zo, ja, klopt. Dus daar ga je niks meer organiseren? Nee, in overleg met de gemeente misschien kan het een optie zijn, maar zo, nee, niks meer, nee. Het punt is natuurlijk, ja, het wordt al snel als overlast gezien, maar is het dat ook? Ja, er is een term overlast. In principe, als je de buurt ervan bekend zou maken, nee. Want ja, je maakt de buurt van tevoren wel bekend dat er geluid gemaakt gaat worden. Maar ja, er zijn sommige auto's die inderdaad wel over de decibelmeters heen gaan. En dan begrijp ik op zich wel dat er wat geluidsoverlast kan komen. Maar goed, dat ligt natuurlijk aan de organisatoren van tevoren, hoe je dat regelt en hoe je dat uitvoert. Kan het wel eens uitmonden ook in straatraces of is dat dan toch weer iets anders? Ja, er zijn sommige meetings die worden georganiseerd waaronder een lange weg gedaan wordt. En uiteindelijk wanneer het einde van de car-meeting benadert, zeg maar, dan gaat iedereen straatracen tegen elkaar van tevoren. En dat kan ook wel eens uitlopen, ja. Nou, dit is zo'n plek waar in het verleden van die illegale car-meetings werden georganiseerd. Hier in Brunsum, vlak langs de buitenring, vlakbij Duitsland ook. Alleen, je ziet het hier achter me, er zijn inmiddels betonblokken geplaatst, waardoor dus die car-meetings in feite onmogelijk zijn op deze plek. En daarom gingen ze gisteravond een paar 100 meter verderop staan. En toen was het een demonstratie, vandaar dat de gemeente het eenmalig toestond. Nee, het is nou sinds 2020 is het hier in de gemeente Brunsum en eigenlijk omstreken is het verboden. En als je het dan toch doet, wat dan? Ja, dan heb je zo de politie hier staan en dan ja, word je weggestuurd. Nou, je mag even kijken. Niet burnen, niet racen, geen... Wat is burnen? Nou, zeg maar, als je heel hoog in de toeren gaat en je laat één keer de koppeling los, dan ga je banden slippen. En dat mag niet. Wat is nou de kick hiervan? Ja, dat is super tof om te zien wat mensen met auto's bouwen natuurlijk. Hè. Die bouwen een hele auto om, lagere vering, maken custom wielen, breiden auto's uit, nieuwe delen over de auto. Ja, je kan zo ver gaan als je wil. Maar ja, het punt is natuurlijk, je hebt altijd de openbare ruimte nodig. Kijk, als je postzegels verzamelt kun je ook eventjes ergens op zolder gaan, maar ja, dat kan hier niet. Ja, klopt. Maar goed, dit is bijvoorbeeld een hele rustige plek waar we op dit moment zitten. Hier komt amper tot niets aan. Je hebt heel veel industrieterreinen wat je kan vinden waar gewoon goede en brede wegen zijn waar makkelijk een auto tussen kan. Dus ik denk niet dat dat een heel groot probleem moet zijn. Op dit moment is voor dit soort evenementen geen flexibiliteit te vinden in Brunsum. Want? Met het verleden wat wij hebben over car-meetings, de toekomst die wij hebben en de visie die we hebben op de oostflank en de ontwikkelingen die daar spelen en de kwetsbaarheid van het gebied.